het WTC in Ljout is dit weekend het toneel van de Tattoo Convention. Zo'n 50 tattoo-artiesten uit binnen- en buitenland laten haar kunsten zien. En helpt die het wel kunnen tatoeages zetten laten. Wat voor tattoo laat jij zetten? Die vrouw daar. En heb je er nog een idee achter? Nee, gewoon leuk. Ik heb er nog wat op mijn armen hier. Dus ja, een stuk of 6 heb ik, denk ik. Als je er eenmaal mee begint. Ik heb een heel kleintje bij mijn enkel laten doen. Dat ik dacht van nou, dat vind ik heel mooi. En als je er eenmaal mee begint, dan raak je er echt aan verslaafd. En dat is echt waar. Ik heb er wel goed over nagedacht. En het is echt iets wat gewoon voor de rest van je leven gewoon meegaat. En ja, ik ben heel blij mee. Ook als je een vriend hebt die zegt ik vind niks. Hij moet me nemen zoals ik ben. Ja, je hebt overal vlekken of je kan een auto-ongeluk krijgen. En nee, hij moet gewoon nemen zoals ik ben. Nee, dit is hem maar net. Heb je druk? Ja, we hebben het lekker druk. We hadden onze klanten mee en gisteren nog eentje tussendoor gedaan. En de aanloop is leuk, het is heel gezellig. Het is maar voor mij de eerste keer op een conventie. En bevalt me prima hier, heel gezellig sfeer in Leeuwarden. En dat is voor ons bijna een thuiswedstrijd. En we wonen wel in Leeuwarden, maar de shop zit in Sneek. Maar ja, heel gezellig, heel goed. Voor herhaling vatbaar. Het is Joert volle drokker als juster. Organisator Danny Lubeck uit Hoogeveen is tevreden en vindt het evenement voor herhaling verder. Bezoekers gaan met een goed gevoel weg. Want wij vragen de mensen wel wat ze hier vinden, zeg maar. Maar de artiesten die vinden heel prettig om te zijn. Hele goede sfeer, heel gemoedelijk. Dit is dus niet de laatste keer. Nee, dat is niet de laatste keer. Nee, dat weet ik nu wel. Still got your loving on my mind. I'm coming home.